is de kronkel, dat is de kronkel. Leef kronkeleren. Dat ik zeg wel lekker haal. Ik hou ervan. Hè. Veel zijn natuurlijk vanuit het Haveriek richting de kronkel gekomen om ons felicitaties over te brengen. We hebben vanmiddag de ouderenzitting al gehad. Vandaag voordat die buren niet allemaal een beetje inkakken. Verlaten onze prins Mick, de Shocky Bios. Laten we eens even in de mix erin knutselen. Zodat we zelf in de show vallen en we worden laat bij jeugd. Zodat Gero nog even schaars kan geven met ons. Leef, ja, het is in de middag geweest en de beste ganse middag aan het kallen. Dan moesten we af en toe eens even de keel schrapen, Mick. Gewoon even beginnen. Anne, wat een voorziening. Een prinses hier op de kronkel. Geweldig. En dan ook nog in een blauw kleed. Ja, veel als haverbulen vinden het natuurlijk geweldig, ja. Dat groenie wat overal in geleid is en overal, ja. Er zit toch van het rood ja blauw en als je dan een prinses in het blauw ziet staan, dan smult mijn hart helemaal. Dat vind ik ook, Mick. Dan mogen ze er eens van kort bij gaan bekijken. Want veel willen natuurlijk vragen of zich Anne wil decoreren met 10 medailles. Dan gaat het servies over de grond. Dat is het nu, dat is de eerste keer, zou ik maar zeggen. Kronkeleren brengt goed. Ja, dan kent ze een keer het voorbeeld geven, Mick. Om je dat geeft met jeugdprinsessen met kussen. En dan is het er niet veel. Ja, maar net de pap gezet en ik wacht even. Ja, maar dat had je hem niet verteld als de pap is. Ik denk even kijken wat gebeurt hè. Dat is de pap. Maar dat doen we dadelijk niet. Het is goed, gewoon vol op de bek, hè. Nee, kwaad. Goed, gaan we even naar die kleine kameraad, wie van dat zo net is nummer, Dien, de eerste. Jong, geweldig, ook in het blauw, hè. Ik bedoel, ook dat stuk zo lekker af, dat rood en groen op dat blauw, ik vind dat geweldig. Ook veer hebben jeugdprins Mogo metgenomen en daar wilde ik ook nog meer blauw geven, want dat zit bij ons in de lintjes en in de medailles. En dan wilde ik graag decoreren met zijn medaille. Kronkeleren brengt goed. Dankjewel, hoogheden. Dan kom voorbij Nigel de eerste. Ja jongen, het was een beetje raar hè, dat waren allemaal geen receptie vorig jaar of 2 jaar terug. En ja, dan staan ze hier nu toch. Ja, 3 jaar terug weet ik het. Tellen is nooit mijn sterkste punt geweest, want 1 en 1 is en bleef 11 natuurlijk. Maar Nigel, ja, we zijn toen niet kunnen komen en de kronkel is sowieso altijd een beetje lastig met onze eigen activiteiten. Dus we zijn gewacht dat we hier kunnen zijn en die ook de felicitaties kunnen overbrengen, terwijl het toch eigenlijk al een beetje voor dich gedaan is. Maar we willen dich toch decoreren met de pin van de Haverbulen. En wil ik vragen of onze prins Mick dat wil doen. Kronkeleren brengt goed.
2. Dan hebben we de hoogheden gehad. En dan kom ik natuurlijk bij uw president Ron. 11 jaar lid van de vereniging. Ja, ik weet zelf wat dat mag zijn. Niet als volks om te jubileren, maar wel 11 jaar lid van zijn van een vereniging. En ja, dat is natuurlijk altijd chic als er dan gehuldigd wordt. Het hoeft allemaal niet en het deed dat allemaal gewoon uit plezier en uit hartstocht voor de vereniging. Maar ik vind het klasse, dat stonden er 11 jaar volleels hier op de kronkel. Een van de sterkhouders natuurlijk ook best, de beste president, toch met ook just wie ik het boekbeeld. En ook dat willen we natuurlijk niet zomaar voorbij laten gaan. En ik wil onze jeugdmensen mogen vragen om ook dicht te decoreren met de pin van de avondbiel. Collega, brengt goed. Hey. Dankjewel hoogheden. Ja, ik word er gecorrigeerd, want op het deur die we van binnenkomen, daar hoort natuurlijk, of daar hangt een bord. 5 minuten spreektijd. Maar ja, met die pinnen opduwen en dat decoreren, dat is geen spreken en Bart. Ik bedoel, daar moet ik ook maar wachten. En tellen is niet meer de sterkste tijd, dus ik hoop dat je een beetje kort en snel hebt gehouden. Rest me niks anders dan nog een fantastische vastelavond te wensen allemaal, maar dat kun je op de kronkel natuurlijk altijd groot en in het glanzen. En ik wil graag afsluiten met een driewerf. Geef hem! Geef hem! Geef hem! Ja, dankjewel. Vos Noël. Natuurlijk vind ik het fantastisch dat je nog nooit je eigen activiteit naar ons toe komt. Ik zie dat je het geleden hebt, want de adjudanten die vallen door elkaar. Dus dat zit zo erg te kennen. Misschien moesten ze een beetje bijeen mengen als je hierher komt. Maar we zijn een hele leuke receptie geweest. En dat kost wat veel hij toen de prinsenontkruiping. Of prinsessenontruiping in dit geval. En daarom willen we hier nu vandaag alle vragen om toch een prins, Mick de eerste, dat heb ik het gehoord, ja, te decoreren met de orde van de kroonkenaren. Anne, ik zou zeggen, loop even naar voren. Kroonkenaren, brengt goed. Hey. En dan natuurlijk een gejeugdprins, Mauro de Eerste, willen we ook decoreren en dat gaat dien doen voor ons. Kroonkenaren, brengt goed. Hey. En dan wil ik nog zeggen, we hebben gekeken of we een moment zouden kunnen hebben om naar u toe te komen. En ik heb met Nico afgesproken dat we dat gaan doen op de Zwarte Zaterdag dat ik hier heb. En ik ben even de naam niet precies vergeten. Wat is het nog alweer? De boetezitting. En dan komen we weer her. Ik zal Nico wel even doorgeven, weet niet veel wat er komen. En dat is het enige moment waar we dan samen kunnen zijn, dat we een volle naders kunnen treffen. En dan komen we weer graag naartoe. Ik zou zeggen, hartelijk dank voor je komst en vastelavond samen en voorziening op de zaterdag voor de vastelavond. Thank you.
beste kant.